En zo begint dan Stichting daar Juntje Juntig. Stichting daar die... We zitten hier... Wat moet ik doen? Ja, juist, dat is de bedoeling. En nou deur halen. En nou... En zo worden de kraampjes opbouwd. Het is wat een... Kom je allemaal van dat ding aan? Ja, dat is eerst En het rent nou sinds 10 minuten wat zien en 10 uur begint dan officieel de stichting daar. We hebben voor de tijd hebben we dus maar al een heel soort werk dient. We bij Joen achterin bij weer ondergang geweest om het spul voor elkaar te krijgen. En stichting daar, Juntje 120 betekent heel wat voor de bewoners. Dat houdt in dus dat het huis langs stiet. En we hebben dat van hier wat creatief proberen op te lossen. Door middel van een bazaar voor de vakantie en schilderijen hebben we in huis hebben. En zo zei nou, dat is wel heel mooi weten dat erbij te hebben. Bazaar en ik maar bazaar. Maar is het wat uitgebreider en ik wat langer, maar dit is de bedoeling wat hier in huis hangt nou, dat het ik wat langer hangen moet. Dat het redelijk in het hele maand. Dus je hebt er wel een keer te alles in een goed in budget. Van jong, hè? Dat was vroeger ik een man niet weet, denk ik. Ja. Dat hier wel in de gaten, jongen. Dat hier wel in de gaten. Joh, hier ben hij het net voor meer in te brengen. Best dan nog zij jong, jongetje? Jongen. Ja? Oké, al klaar. En zo regelt Anja haar zaakjes thuis. Via de telefoon. Het wordt steeds gekker in dat ministerschil. Nee, er waren niet zaakjes thuis eigenlijk. Waren dat geen zaakjes Er thuis? waren geen zaakjes thuis. En voor de mensen die... Dat was mijn liefje. Als ik het zo zie, dan staat iedereen hier staat clear. Het lijkt hier wel een complete voedingsoorlog. Als ik het zo beschouw. Een gaarkeuken wordt er zijn. Nou, ik hoop dat het net gaarkeuken niet is, want toen in 1943, toen ik op de wereld kwam, eet men uit dat spul en ik ben heel liefdesvol. Is dit een altijd prijsloterij? Nou, bijna altijd. 8,44. 8,44. Slingeren. Doe je dat vaak? Je zat hier voor op het orgel. Hoor je bij het orgel Omke Romke? Ja? Hoe heet je? Nee? Wat is je naam? Dennis Wenskus. Hoe? Dennis Wenskus. Oh. En dan hou je van draaiorgels? Ja. Ja? Jij zei zo pas tegen me dat je wel vaker op de televisie bent geweest. Ja. Ook met de draaiorgel? Nee. Nee? Wat had je toen gedaan? Met voetballen? Met voetballen? Kun je goed voetballen? Nee, maar ik ging bij een voetbalwedstrijd kijken. Oh. Eén woord ook van mijn kant. Ik wil graag in de persoon van de burgemeester, het gemeentebestuur en het gemeenschap van Bolsward geluk wensen met deze aanwinst hier op het plein, Roerenplein. En ik wil de deelnemers geluk wensen met het resultaat wat ze hier gemaakt hebben. Maar daar gaan we zo meteen bij de bekendmaken van de winnaars en de prijsuitreiking nader op in. De bedoeling hiervan is het volgende eigenlijk. Kunstpad 89 wordt bij deze geopend. Wij proberen met Kunstpad, vorig jaar zijn we daarmee begonnen, de oude bebouwde omgeving van Bolsward te confronteren met verrassende, moderne vormen van kunst. Wat vast wel stof, dat is kunstjes geven, maar ik geloof dat kunst dat doet. Als kunst dat niet meer doet,
dan is die kunst dood. En ik denk in combinatie met baksteen, maar daar zal ik niet over uitweiden. Dan wil ik het woord overgeven aan de heer Touw, de voorzitter van de baksteenindustrie. De heer Touw. En zo staan we hier voor het stadhuis en nog een paar uurtjes dan barst het geweld hier in deze hele lege stad. Oh, maar omdat we dus naar de oren eeuw te gaan, hebben ze speciaal voorzorgsmaatregelen om. En ik wil eigenlijk van die voorzorgsmaatregelen wil ik eigenlijk eens wat snel letten. Zitten hier. Dit hier op het politiebureau in Bolzert. En op het politiebureau verzamelen ze nou 10 uur een briefing waar ze instructies krijgen wat ze vannacht dwang willen. En deze mensen maken je op wat is doen en daar is gewoon oer Bolzert in. En mijn tredje man zit hier op tafel en ze zitten nou te bepraten van wat ze doen dwang willen. Brillen en de oordopjes. En we zijn in de burgemeesterskamer belonen en zelden is er zoveel techniek in die kamer te zien geweest. Ja. En je hebt je verbinding, de secretaris, je hebt je verbinding met heel Bolzert. Als er iets misgaat met de computer. Dan kan heel Bolzert verbinding met je ziekje. Die kan verbinding met je ziekje? Ja, gewoon even via de rennen, hè? Rennen? Ja, maar Bolzert is lief, dat kunnen we best berennen. Het beste wel. Want ze zich eventjes melden. Met de voordeur, dan zitten we hier van huis. Ja. Burgemeester Schuil, ja, we hebben vanmiddag ik al even over hand. Hoe geef je het naar je hierin? Ik hoop klinkend. Klinkend. 1, 2, 3 en nou is de verwachting dat de computers op hol slaan. Van deze mei en in het begin van deze mei denken wij dus dat dus computers uitslaan zullen, dat dus van alles gebeurt in Nederland. Maar tot nu toe is het nog dan net uitvallen. Ik heb vermoeden dat ze er al aankomen. Ja, daar komen ze aan. Ze komen hier terug de bocht in. Dus je wie voorop laat, kan ik net zien. Je bent de eerste fjouwer. Ze verdwijnen hier voor wie vooruit, weet ik net. Misschien zit er een ploeg achter van. Je hebt in de motor de Belgische chauffeurs op de motors, die moeten hier al in Bolzert. En hier komt nog die Belgische motor, van daar krijg je het commentaar bij. Ze gaan hier slippen op de bocht om, want ze maken er wat show van. Het is nou even een rustig ogenblikje. Hoeveel ben er ongeveer deur gaan? 50 denk ik niet. Een 50. Ja. En hoeveel minuten zit er ongeveer tussen de eerste en deze groep? 10 minuten nog. De eerste en de tweede. De eerste en de tweede. Ja. Handen bevroren. Ja. Hou je nu op? Ja, en ik heb de schats kapot. En je schats kapot. Hoe kwam dat? Scheur? In de scheur gevallen. Ja. Ik zie alle postbus. Ik zie even. En zou Jerwe even nog geloerd? Even kijken, dat is Harry Ruitenberg. Die zie ik hier voorbij komen. Nee, volgens mij is het Ruitenberg. Dit is nummer 5. Ja, en zo zit de gang erin. De zin is kind, want het zullen wel donkere beelden wezen, maar zo herinneren ze hier hoe het hier zinnen. Mooi misschien, hoe het dat ze hier op die baton draven komen. Oké, kom op, jongens!
die laatste rijders hier, die gaan hier toch een haag vol mensen, een enthousiast publiek. Wat loskomt, wat los is. Hoe lang hebben we nou werk gehad om het stadhuis schoon te krijgen? We zijn bezig met een maand of 4 ongeveer, 1,5 dag. 1,5 dag. Ja. En ja, dat is op zichzelf natuurlijk wel mooi dat de koningin hier komt, maar zie je het wat zien? Goh, ik weet het niet, misschien wel. Ja, ik hoop het wel, ja. Het liefste deelakker weer dan de koningin langs er in een mooie manier. Maar we hebben al een paar keer dat een heel soort bolzen is bezig wie hun huis en eigen kind te maken voor de grote dag. En als we zo sweepen naar de grote deelakker zien we daar dan ik. Hele nette huisvrouw die bezig binnen, die alles bezig skin te maken binnen hier op het deelakker. Iedere generatie de wijs maakt een koninklijk bezoek mee. Ervaart u dat ook als een eer dat het koninklijk huis aanwezig komt in de kerk? Dat kun je zo wel stellen. Ja. Ik bedoel, ik ben maar een koster van een kerk en als je je dan te beurt valt dat je koningin Beatrix mag rondleiden, dan is dat wel bijzonder. Ja. En gaat u die rondleiding zelf doen? Morgen of? Het is de bedoeling dat er tijd voor vrijgemaakt wordt, indien mogelijk, dat ik persoonlijk Hare Majesteit een aantal bijzonderheden van de kerk mag vertellen. Ja, mag ik u heel hartelijk bedanken en morgen een hele succesvolle dag toewensen hier in de Martinikerk in Bolswijn. Dank u wel, wij doen ons best. Na de landingsplak daar weer de koningin komt te landen hier. We hebben in Krek helemaal screenend door de Rijksvoorlichtingsdienst om te zien wat we draaien. Wij een oerke wachtje moeten. Maar nu gaat het toch echt verder goed. En we zien hier in beeld een van de Rijksvoorlichtingsdienst die dan is proberen het wat te vertellen. Mag ik één opmerking maken? Stekend dus dat op het teken van Charlotte Capelle even heel snel moet worden gereageerd. Niet blijven dralen, anders krijg je nooit om de tijd naar Bolswijk te komen. Vragen minister Schil dat wij hier staan en ik heb een allemachtige dienstlucht om die heen. At the reception, a glass of wine in her hand. I knew she was gonna meet her connection. At her feet was a footloose man. You can't always get what you want. You can't always get. En zo zien we dat de koningin een bosje bloemen krijgt. You can't always get what you want. But if you try sometimes, well, you might find you get what you need. Koningin voorsteld worden om kosten door de waai. En we hebben dat alles verder oppraten, iedere generatie. Door de wijs die ontmoeten in van koninklijk bezoek. En nu doet ze aan de beurt om de koningin een hand te jagen. Het is een van zijn hoogtijdagen. Burgemeester Elsinga. Hij jouwt nou uitleg aan hem. Dat de koningin hier komt, hier in Bolzet, hier en in het geval erin een heel soort maai. En zo zeggen we dus de hemelkoningin die straks de orenkoningin een land aanbiedt, waar je Friese producten hier.
En de grappelkoeken, die zit ik dan al om en heen. Maar wij maken al voor deze kennis met de Hemelkoningin 1989 in Bolton. Op zo'n april 1922. We zeggen we staan hier voor het ministerskil en we zeggen hier al je onplak, al je protestbladen van voor de Suvels, in Den Haag, in de provincie Friesland. En dat wij gaan uit met een aantal personeelsleden en voor de bewoners naar Den Haag daar. Den Haag weer wij met een mannenstol personeelsleden demonstreren. We hebben deze bladen voor maken, deze protestbladen. En we zullen verderop in de film, zien we ze wel weer vaker zien. Hier alles bij de snit vertreten komen. En we zullen ze vrij Jim zelf ook maar naar Den Haag. Nee. Naar mij, naar mij. Ja, met een peerblauwe die een bolzenpasje moeten, hè? Ja dan. Hoe vies nou zulke smaakmakers? Nou zit nog net zo lang in Bolzen, je zit er nog net zo lang in Bolzen. Ik zit hier helemaal in Bolzen, nee. Dat kan ik vertellen. Ja. Ik kom uit Makkum, dat is een heel mooi plakje. Ja, die protesteert hier nog half kort. Dat hebben wij genoeg hoor ik van. Daar heb je hem handen vol op. Wat heen en weer niet te vergeten. Zingen heen en weer hand in hand. Het is een wonderbaarlijk in het Haagse land. Ze hebben hier een witte jas onder teken van dat ze erbij spandoeken en alles in zijn kleren. Ik weet wat er ligt bij de Suvelscholen om al die spandoeken te videoen. Maar dat pakken we straks in Den Haag weer op. In Den Haag pakken we ze straks weer op en dan zitten ze in dat we eens even wat Shell litten kunnen aan de bewoners van het ministerskil. En zo stiet heus heel Bolzen vol met bussen. We zijn vanmorgen opgehouden, toen stonden er nog net zo'n soort, maar nou echt weer staan helemaal vol met bussen. De bussen zitten om te zien, hier zijn eigen jood hartstikke vol. De burgemeester trekt naar de kop van de stoel erin. Hij is jood die burgervader. En zo geef je zo dat alles wordt uitgedeeld, dubbeldeksbussen, al wat riet. Dit is een happening voor Bolton. Een happening die u misschien bij ingediend is leven meemaakt zien. Wie hebben? De eerste keer dat demonstreert in Den Haag? Ja, dit is de eerste keer eigenlijk dat ik demonstreer. Waar doen ze nou eigenlijk voor? Voor de stad Bolzen of voor de Suvels? Voor de stad Bolzen, ja. Voor het behoud, voor de werkgelegen niet. Ja, prima. Ziet hij er nut er wel van in? Ja, natuurlijk heeft dit nut. Tuurlijk heeft dit nut. Dit heeft fantastisch veel zin, want ik ben ervan overtuigd dat stukken massale demonstraties gewoon aantikken. Ja. Ik heb ook gehoord dat het vanavond op de NOS-journaal komt. En morgen dan valt eigenlijk politiek een belangrijke beslissing nog, maar dit is een hele goede aanzet. Ik heb gehoord dat daar ook een bus vol van Bolzen heen gaat. Maar morgen gaat er weer nog 2 bussen geloof ik. 2 bussen? Ja, naar de Kamercommissie. De Kamercommissie. Schakel voorop. En iedere geschiedenis van Bolzen is het gewoon magnifiek dat ze er nog zijn. De Suvels voorop. En dit is Bolzen op het Binnenhof. Meneer, u zit in de Kamer voor de Partij van de Arbeid. Wat zegt het nou dat zo'n bolvoort op een end is hier? Ik weet niet eens waar die gaat. Nee? Dit is voor de zuivelschool. Wij proberen een stukje werk te houden in het bolvoort. Ja, dat is, lijkt mij goed. Dat is een belangrijke zaak, maar ik ken de kwestie als zodanig niet. Ja, dat is een van de problemen. Er gaat veel te veel van het platteland af. Ja, dat is de bedoeling. Dat is het probleem een beetje. Het feit is dat het 10%, er gaan in één keer 1000 mensen uit Bolzen vandaan. En Beukman die wil geen compensatie geven. Ik wist niet dat er om 1000 mensen gaat. Maar... Ja, het gaat wel om 1000 mensen.
We krijgen een woning, een stilstand van... Oh, je bedoelt het effect die liggen op lange termijn is geheel? Nee, het termijn gelijk. Als die school verplaatst wordt, kost ons 1000 mensen. Plus studenten, plus docenten. Ja, maar dat kan pas het effect op langere termijn, mogelijk op langere termijn zijn. Maar is de Partij van de Arbeid bereid om daar zich voor in te spannen? Dan moet je even bij onze landbouwspecialisten zijn. Ik weet wel wat... Bolsward. De gemeenschap van Bolsward staat thans hier bijeen om u deze petitie aan te bieden. Namens de gemeenschap van Bolsward wil ik u graag deze petitie overhandigen. Van Juntjen, 76 weer voor de Suwelskwallen in Bolzert. Je hoort de laatste dag van de Suwelskwallen. De Suwelskwallen wezen nog die hier 98 jaar in Bolzert stond, geloof ik. En degene die het net maar meer is, die zei het maar. Die dus joert voor het laatst in poorten sluit. En zo hebben de laatste snikken. De vlag met half stok gewoon. Maar even omhoog. Ja, vind je het jammer dat je uit Bolzert vandaan gaat? Ik vind zelf Bolsward heel jammer. Ja, voor Bolzert is het heel jammer. En ik denk op zich voor de naam van de school, in Leeuwarden moet er een nieuwe naam opgebouwd worden. Maar qua onderwijsfaciliteiten zal het in Leeuwarden beter worden, denk ik. Dan draai je hier nog van je zak aan op. Ja, beste mensen, we hebben nou het hek dicht zitten. Om dus te laten zien dat we er eigenlijk niet blij mee zijn. Maar toch hebben we ons eigenlijk er wel bij neergelegd. Weg moeten we hier toch. En meneer Van Aert wilde heel symbolisch de sleutels van het hek overhandigen aan meneer Schuilinga, burgemeester van Bolsward. En dat doen wij bij deze hier. Dus, meneer Schuilinga. Hierbij wil ik plechtig de sleutels van het open hek van de zuivelschool bij u overhandigen. En zuivelskwallen blijft in het hart van Bolsward en de studenten. Hier de zuivel, altijd de zuivel. Hier is de zuivel, altijd de zuivel. En u was laatst aanwezig bij het onthulling van dat bord. En nu bent u hier weer voor het hek. En nou, hier zijn de sleutels. Ik denk dat dit een beetje symbolisch mag zijn voor de strijd die we met elkaar de afgelopen jaren hebben gevoerd. Die strijd hebben we verloren. Stilte. Oh, dat is goed, man. Is de baan wat mooi? Ja, hij is hartstikke mooi. Ja. Zullen we het winter in trots zetten? Ik hoop het al. Ja? Ja, en doe Willem. Ja, doe ik Willem? Ja, Willem doe ik. Ja, Willem ik. Ja. De eerste paar dagen zal het zwakker worden, maar dan meer te Ja, ja, zo gaan we hebben. Dus hier op de voorgrond, ik de lijsttrekker Annemarie Jorritsma. Annemarie, wat verwacht jij van de verkiezing, van deze gemeenteraadsverkiezing? Prima, denk ik. Ja? Ik hoop dat we in elk geval 2 zetels houden, het liefst de derde erbij natuurlijk. Hè? Ja. Wat is het nut van deze gemeenteraadsverkiezing? Zijn er eigenlijk wel essentiële verschillen eigenlijk? Ik denk het wel. Ik Ja. denk het wel, toch wel. Ik denk dat wij wat meer aan de mensen zelf over willen laten en wat minder door die gemeente laten regelen. En dat de Partij van de Arbeid daar precies het tegenovergestelde van wil. En ja, bij het CDA in Bolsward weet je dat nooit precies wat die nou precies willen.
Nee, dat is wel duidelijk, ja. Zeg, ik heb zo pas even met jou gesproken, dus jij wist niet dat de koningin hier kwam in Bolsward? Nee, niet echt, nee. Niet echt? Nee. Wat was er dan wel echt aan? Ja, dat weet ik niet. Ja, weet je niet. Maar jullie hebben toch morgen vrij van school? Of zit je hier niet in Bolsward op school? Nee, ik zit hier niet in Bolsward. Oh, dan kan je het niet weten. Morgen vrij van school? Dat weet ik niet. Ja. Op wat voor school zit jij? Westerlauwers. Westerlauwers, ja, dan heb je morgen vrij van school. Waait het wel wat? Is koud? Nou, van mij. Dat is ook de eerste Bolsward, jong. Oh, nou, prachtig. Ja. Maar de wedstrijd is bijna net iets te lang, Troy, de laatste net. Kijk, dus krijg je hazen zacht, je? Ja. Haas, ja. Wees dit in vrouw? Zoals? Wees dit in vrouw? Wat kruis hebben. Oh. Hoi Gonnie, hoe vies het nou dat Ron eerst is? Eerste bolzetter. Eerste bolzetter, ja? Ja, hij is echt de eerste bolzetter. Nou, prachtig. Ja? Ja. Maar hoe weet je dat? Mevrouw, u bent van het leger zelf, hè? Verstaat u hier eigenlijk? Ja. Mag ik u vragen wat voor motivatie dat erachter steekt dat u hier op Bolletonsie staat? Nou, het is natuurlijk zo dat ik hier mijn strijdkreet aan de hand kan brengen. De strijdkreet aan de hand? Ja, en organisatiewerk is het weer. Ja. Dus nou ook nog wat kaarten, dus die doe ik ook weg. Ja. En daar wil je een foto van maken, zeker? Ik heb al een foto van u gemaakt. Het is een ander. Sorry, hoezo? Jij doet het rustig aan, hè, vandaag? Ik ben even aan het opletten, maar... Ja, wat zeg je? Ik was even aan het opletten. Was je even aan het opletten? Mag ik vragen, maar? Ik vraag niet wat je verkoopt, wat je doet. Maar sta je iedere dag op een markt? En doe je dat nou voor een bepaalde firma? Of doe je dat voor jezelf? Voor mezelf, ja. Vind je het leuk op een markt te staan? Ja, vind ik heel leuk. En meneer De Haas, hoe is het? Ik heb net een hele goede koop gedaan, meneer Bosma. Ja, 3 mooie keukenstoelen. 3 mooie keukenstoelen? Met nog niet te matten, voor 1 gulden per stuk. Ga altijd kijken hier. Ja. Ik wil eerst die jongens even wat vragen, want ik heb hier de hele dag eigenlijk al zo'n beetje overvregen. Wat is Bolletonsie en waar ontstaat dat u? Dat kan ik je net vertellen, en ik ga net mensen vinden, ik kan dit wel vertellen ken. Er zijn heel wat meningen over. Je tekent ook aan bollen. Ja. Dus ze zeggen van de bollenkeur en stierenkeur is heel dol aan het zijn. Je kunt net een bollen te zetten. Nee. Voor de eerste keer? Nee, tweede keer. De tweede keer. Wat verkoop je eigenlijk? Stankjes? Geurtjes. Geurtjes? Stankjes, meneer. Oh, geen stankjes. Maar hoe bevalt het hier in Bolsward? Heel prettig. Ja, heel prettig. Ja. En zij hebben hier een hele kaliber famkes en die zullen we even wat vragen. Hey, nu het vrij verskwallen? Ja. Op wat verskwallen is het al? Titus Brandsma. Titus Brandsma. Wat zei je ooit? Je moet die wat vrij hebben? Ja, ja? Dat wel. Ja. Dat hebben we elke keer. En geef maar de hele groep je wordt op jou? Ja. Ja? Geef jullie naar koffie? Weet je hem dat dan net? Waar kom je mij eigenlijk van? Net die pols het wel, hoor? Nee. Maak hem. Nee, Wiep Marsen. Wiep Marsen. Allegewier. Allegewier. Ja, dat vind ik inderdaad ook geen. Het circuit. Wat vind je nou het mooie van Bolletonsie? Dat je hem vrij hebt verskwallen of dat je Daar gewoon aan. welke klasse is dan Titus Brandsma? Treden. En voor u hebben we de heer Lunter. Goedenavond. We videoen nou in de Zakenradio. Meneer Skil is hier. Wij hier voor de heer Lutter. Waar laat de kracht van de HEMA in? Nou, ik denk dat de kracht van de HEMA in het gevarieerde aanbod ligt. Ik denk dat het zo is dat doordat je textiel brengt en consumptie en hardwaren, dat je daardoor eigenlijk een interessant winkel bent. Is dit nou een zwierwerk? Ja, dat is van Bogota. Ja? Wat vies het zwaarste werk nog van die vak? De banden zetten. De banden zetten, dat zijn die dingen langs de... Ja, die dingen meneer. Ja. Dat is het zwaarste. Kun je me ze wat voorblouwen? Ja, dit is van Bogota. Dit is helemaal CNC met het werk. Ah. En zat hier onder de stem, kom je me hier net in bol zitten waaien? Of kom je me hier dan op de straat vloeren? Kom maar uit de woorden. Ja, uit de woorden. Maar heeft de gemeente je hem vragen om hier in Bolsestraat te vloeren?